Sjoukje, dit is een speciale dag, Joet. Ja, we gaan voor het eerst naar de koersbaan, naar de wedstrijdbaan. Dus als het Joet misgaat, dan kunnen we er eigenlijk wel een streep erin zetten. Nee, met dan Dirk buitenzorg. Nee, dan met we mooi weer en hoe mooi en die daar Dan keep hem voor weinig. Dan keep het dus hij hem voor weinig. Nou, zet hem maar in, op het trailer. Kom maar jongen. 1, 2. Zo. Nou, zus. Hij won net. Goed begin is het halve werk, zo is het altijd. Waar zou Dirk eventueel zenuwachtig van worden kind dat hij op de baan komt? Nou, er binnen alle keer reclameborden in alle keer verschillende kleuren. Oei, dat is wel vrij angstig. Hè? Ja, het is een heel groot finishboard. Dus die wel eens in de boel te scherm uitzien. Ja, en er staat toch een groot gebouw en nog een grote tribune. Dus er is van alles. En soms ben ik benauwd voor hele liedse dingetjes. Dat kan wel, ja, een pijltje wezen of... Een pijltje? Ja, een pijltje. Het is toch je mietje? Nou, soms. Een beetje. Ja? Ik het idee wel eens. Als je ook niet, jongen. Daar is het net mee eens. Hij ziet er echt goed uit. Ziet hij er snel uit? Daar gaat het natuurlijk om. Nou, hij is zwaar genoeg. Hij is zwaar genoeg. Ze passen er echt goed op, dat kan ik wel zien. Maar hij ziet er racinglang uit, dus dat lijkt wel goed. Mooi paard. Ik ben nieuwsgierig. U ook? Ja, absoluut. Daarvoor ben ik hier. Nou, hij is er klaar voor. Helemaal. En nou nog een maatje om Ja. het op te nemen? Ja. Nou, dit ziet er wel heel indrukwekkend uit. Vies net. Of wil ik je bij de dik? Ja, ik maak geen naam hebben wat ik doe. Dit is Lindo Eden. Oeh. Komt uit Duitsland. Ik geloof dat het een leuk beestje is. Maar ja, ken het beestje net. Het is vers en maken niet in ons vertrouwen ze mij net daar. Is je rapper als Dirk? Hij rint al wat langer Nog mooi, wel. toch? Ja, dit is ik wat ouder. Toch shot hij er wel minder atletisch uit als Dirk. Zij is het. Ik ga samen ook nog een keer rond. En dan, we klokken nou de tiert al. Ja, dat heb ik toch krek al niet in. Hij is er de tijd net klokt. Nee, dat hie ik net in de gaten. Hoe heet wie het? Hier 46 gongen. Hier 46? Ja, Ja, maar dat is boven verwachting. dat is boppenverwachting. En nou aan ze nog een keer. Ja, doen we nog een keer. Tweede keer gaan ze normaal bij altijd hudden. En hij had er ik wel nog staan. En als het krek zo goed gaat als krek, dan ben ik hartstikke tevreden, want ik doe het hartstikke goed. Oh, voorzichtig aan. Goed zo. Hier 43. Dat is weer 3 seconden rapper. Weer 3 seconden. Zullen we dan een paar keer doen? Dan is ja, ze samen aan 29. Nee, maar ja, is dit nou echt boven verwachting? Is dit uniek? Nou, uniek is het net, maar hij doet het wel hartstikke best. Voor de eerste keer, nou dat hebben we zoals mij maken, hè? Ja? Ja, zo vaak van die dingen, de eerste keer uitbreken op een kletter. Nee, fantastisch, dat jou niet. Maar ja, er is, Dit belooft wat. alsjeblieft, beloftevol. Denk je echt dat Dirk ooit koersen winnen kan? Ja, met zekerheid. Ja. Ik heb... Maar zeker niet kun je nou stellen, Dirk pakt een keer een koers. Absoluut. Ja. Ik ben ervan overtuigd dat het paard best een goede toekomst heeft. Maar dat is grut nice. Ik bedoel, Dirk buitenzorg pakt sowieso een koers. Zei het Arnold Mollema. Ja, ik weet niet wat dat waard is, maar ik weet wel dat ik heb er vele gezien in mijn leven. En hij is gewoon goed. Voor zijn leeftijd doet hij het erg goed.